Al jarenlang waskoog de eilanders ervoor en van de moon wie het op raak. Het containerschip de Baltic Tern verleer 5 containers in het Stwarmwaar. De containers binnen op het Ameland in de Noordzee bedarren. Het gaat om meerdere containers met drooggoed, in je lege en in je met aceton. Het is net het eerste schip dat deze week met het Stwarmwaar in de problemen komt. Het is tiergedruk op de Noordzee. Die hele zee leidt vol met skippen. En als dan inzoomt, dit knipperende stipje is de Baltic Tern. Dat is een net heel groot containerschip, 120 meter lang. Die had Joert 4 containers verlern boven het Ameland. En dat is net het eerste geval deze week. Want juster morgen, wie de waardvereniging leuk, omdat een heel groot containerschip, zo groot als de MSC Zoe, toch diezelfde route voer. En juster joen wie er ook nog een lietsschip, ook 120 meter, lieke grut als de Baltic Tern, die wie boppen Vlieland in de problemen kwam. Want die hier de macht over het stuur verleren. En die koer alleen nog maar rondjes draaien. Dus het is een protte onrust op de Noordzee, de alroende dagen. Verslagjouwer Onno Valkena is nou op het Ameland. Ja, hoe is de reageren op het nieuws dat er dus opnieuw containers in de Noordzee bedarren binnen? Nou, er binnen mensen hier op het Ameland absoluut net blij mee. Die zagen ik via de WhatsApp, hoe de telefoon, op alle verschillende manieren contact opname met Leo Pieter Stoel. De mensen weten alle hier nog heel goed van die grote containerramp van de MSC Zoe. Nog heel geregeld, haast alle weekend, alle dagen, zeker na Stwarm, speelt er nog heel dit gwot van die MSC Zoe on. Ja, en de mensen die willen dat net op een ei. Dat spul dat hoort niet in het natuurthuis. De inhoud van die containers, wat het ook mogen zijn. Het gaat nu om 3 droge containers en misschien aceton. Dat zijn spullen die horen niet hier in de natuurthuis. Dat hoort niet hier op een Waddeneiland. En dat er van alles onspeelt, dat jet bij het eiland liggen. Maar naar de containerramp is dat verhoren. Wat vinden de jutters er eens van? Nou, die juttersvereniging op het eiland, het is een grote clubje. 300 man, vrouw ben je actief om het stroonskind te horen. Dat is een beetje een erezaak. Ja, van ooit hoop je jutters dan ik wat te vinden. Om gwot net zo wat wij kennen, houtbijgelijks. Alleen nog de laatste tijd vinden ze benammen afval. Zo'n 90% van wat ze vinden is gwot dat ze niet mij kennen. Dan moet dan naar de milieustutten gebracht worden van de gemeente. En dan afvierd worden naar de wal. Ja, die hadden er alleen nog maar werk van. Je had er niks aan. En die jutters die vinden er eigenlijk niks aan. Die vinden het maar niks dat er op een containers oerboord slaan van een vrachtschip. Ja, dat is niet zo mooi vanzelf, want als het weer op straat aankomt, dan mogen we weer opruimen. En daar zit je niet op te wachten. Maar dat spul wat erin zit, die aceton, heb ik begrepen, dat is ook niet van het mooie spul als dat natuurlijk in zee komt. We zitten natuurlijk wel te wachten op leuke dingen, weer wat met kennen. En kijk, die boei, die gaat niet weg, want de kleinkinderen willen er wel met spelen. Maar de rest wat je ziet, ja, die helm zou je ook nog gebruiken kennen. En die boei is natuurlijk ook wel leuk, maar over het algemeen is het afval. Er wordt al jarenlang via de politiek bezocht om de gevaarlijke route aan te pakken. Kan dit nieuwe incident daar nog bij helpen? Nou, het incident van Joert had op een de Nederlandse politiek op scherp zet. Er hebben Kamervragen gesteld. Toch het jonge Tweede Kamerlid Haptemoe de Hoop van de Jesterijn. Maar Nederland kan het net alleen nog oplossen. Want het incident die hem voor in internationaal vaarwater. Ja, zo'n zontje zeemijl, 27 kilometer boven het Ameland. Dus dan moeten in internationaal verbod scherpere afspraken maken we over het beter vastzetten van die containers onboord van die vrachtschippen. En ik oer het net broeken van die zuidelijke vaarroute in het geval van Stwarm. Nou, dat is dus 2 jaar na het ongeluk met de MSC Zoe nog hield het net slagen. Nou, dat mij de minister van Nieuwenhuizen, die mij het op een nijbeziekje om dat vaarwater te boksen in Oelis, maar haar collega's van Duitsland en Denemarken. Duidelijk. Dank u wel, Onno Valkena van het Ameland.